Welkom bij de Van Hopeloos naar Hotspot podcast. Hallo en welkom bij de 15e aflevering van de Van Hopeloos naar Hotspot podcast. Ik ben je host Sandra Poelman, eigenaar van adviesbureau Glowing Places voor stedelijke transformatie en nieuwe economie. En ik zit samen met een heel bijzondere gast voor jou klaar hier om je te inspireren over succesvolle binnenstedelijke gebiedsontwikkeling. Van hopeloos naar hotspot en hoe dan? De aflevering van vandaag die neem ik op met, wat ik zei, een heel bijzonder iemand. Iemand die totaal niet uit ons vakgebied komt. En dat maakt het ook juist zo interessant. Hè? Dus we gaan echt een crossover aflevering ervan maken vandaag. De aflevering staat in het teken van authentieke en wervende communicatie die van jouw project en je team of bedrijf een magische magneet maakt. Je wil eigenlijk een soort van twinkeling van enthousiasme en betrokkenheid creëren bij jou, bij de mensen die je aan je project wil binden. En ja, hoe doe je dat met je complexe project dat aan de voorkant zo hopeloos kan voelen of lijken? Hè, en dat je dan het liefst in een holletje wegduikt en alles en iedereen uit de weg gaat. En mijn ervaring is dat je juist in zo'n situatie jezelf moet openen en volop de boer op moet om te vertellen wat er voor fantastische dingen kunnen ontstaan en hoe mensen daar een onderdeel van kunnen worden. En ik weet, dat voelt heel erg tegennatuurlijk. En ik moet van goede huizen komen om jou daarin mee te nemen en in te kunnen overtuigen. En nou ben ik dan dus ook zo blij dat ik mijn mentor in deze, Sarayda Groenhart, heb kunnen overhalen om samen met mij deze podcast voor jou op te nemen. Sarayda, welkom. Leuk om er te zijn. Het is voor mij voor het eerst dat ik in een podcast ben over een wereld waar ik niet veel van weet. Via jou snap ik steeds beter en steeds meer wat voor mooi en belangrijk werk jullie doen. Maar ik vind het leuk om dat stukje waar ik heel gepassioneerd over ben, mensen te laten aanhaken op die droom die je hebt voor een project of voor een product wat je ontwikkelt of voor iets groots wat je neer te zetten hebt. Hoe je dat doet door zichtbaar te worden en ook met de juiste woorden. Dus ik vind het echt een eer om er te zijn ook. Ja, superleuk dat je bent. Superleuk. En nou heb ik de luisteraars een beetje op weg geholpen met van waar we het over gaan hebben. Maar zou je heel kort kunnen vertellen wie je bent en wat je drijft? Zeker. Sarayda Groenhart. Ik ben de oprichter van Video Business School. Dat is de videoacademie voor ondernemers die ready zijn om de Oprah van hun branche te worden. En wat ik daarmee bedoel is Oprah, de superbekende talkshow-host. Wat zij heel goed kon, is dat zij kon benoemen in werelden wat iedereen voelde, maar wat bijna niemand benoemd kreeg. En ik geloof erin, of je nu in het vastgoed zit, of je nu aan grote herontwikkelingsprojecten werkt, of je nu een coach bent of dat je nu een eigen webshop hebt, dat je altijd de kans en de mogelijkheid hebt om de essentie van dingen zo te benoemen dat veel mensen zeggen, oh ja, dat voelen wij ook. Of oh ja, dat vinden wij ook. Of oh ja, nu je het zo zegt, snap ik het ineens. Dus dat is hoe ik mijn werk zie. Video is de vorm daarin. Video is een belangrijk en heel krachtig communicatiemiddel. Ik kom uit de tv, dat is mijn achtergrond. Ik werkte bij BNN en daarvoor bij MTV als programmamaker presentatrice. Ik ben net als jij, als ik dat mag zeggen, een intense, maar ook praktische grootdromer. Ik hou ervan om te filosoferen en te visualiseren wat er oneindig groot mogelijk is. En om dan te kijken, oké, wat is de eerste piepkleine stap die we vandaag kunnen zetten? Dus dat hebben we, denk ik, gemeen. Ja. En voor de rest ben ik een alleenstaande ondernemende moeder. Ik woon in Amsterdam met mijn dochter. Ik ben in co-ouderschap met de vader van mijn dochter. En ik vind dat we dat heel knap doen. En waar je mij echt voor wakker kan maken is, en dat is ook de missie van mijn bedrijf. Ik wil die grote dromers, die makers, ondernemers zijn makers, we zijn bouwers, die met hun gekke en te gekke dromen de wereld creëren.
Ik wil met mijn bedrijf een safe space, een familie, een incubatie. Hoe heet dat? Een incubatie? Incubator, Een incubator. Zijn daarvoor, voor die grootdromers die het pad plaveien. Voor de generaties die na ons komen. Ah, wat fantastisch. Ja, het is ook wel mooi om te vertellen waar we hier zitten. Ja. Hè? Want, en waarom? We zitten hier in Domus Dela. Hebben 24 uur met elkaar hier doorgebracht. Ja, brainstormen, businessplannen maken, lunchen. We noemen het Sex in the City meets the quote. Dat is een beetje de sfeer. Absoluut, ja. En waarom doe ik dat dan? Omdat ik weet hoe ontzettend belangrijk communicatie is. Zeker in de projecten waar wij aan werken. Mijn vak, binnenstedelijke gebiedsontwikkeling. Je hebt te maken met zoveel mensen, zoveel partijen. Die je op allerlei vlakken wil aanhaken, meenemen, overtuigen. Die je ook wil zorgen dat zij voor zichzelf kansen zien in de ontwikkeling. En dat zij zelf ook iets bijdragen. Kortom, het is eigenlijk zo'n enorme communicatieafdeling. Ja. Jij doet het op een hele mooie manier. Je bent ook een geweldige brainstormer. Dus en inderdaad, ik ben een grote dromer. Hè? Ik ben een van die mensen. En dan vind ik het fantastisch om jou los te laten op mijn bedrijf, op mijn projecten. Om ervoor te zorgen dat er echt iets groots van de grond komt. Ja, super. Ja. Super. Dus daar heb ik in geïnvesteerd en ik ben heel blij met het resultaat. Ik heb een methodiek en die pas ik al jarenlang toe. Ik zit 25 jaar in het vak. En die methodiek die hebben wij nou samen helemaal uitgewerkt. Ja, woorden gegeven. Ja. En het mooie daarvan was, als ik je mag bijvallen. Je hebt een hele unieke manier van werken. In jouw branche, in jouw wereld. Heel vooruitstrevend. En jij deed dat eigenlijk altijd zo. En de mensen die met jou gewerkt hebben, die weten van... Wauw, Sandra, die kan van niets iets maken. Die creëert van iets wat een hopeloos gebied is, een hotspot. Die kan... als er geen geld is, geld creëren, omdat je de juiste partijen samenbrengt. Dus, maar dat is natuurlijk, wat is dat dan? Hè? Dat is een werkwijze, het is een zienswijze, het is een gevoel. En wat wij de afgelopen 24 uur gedaan hebben, is, we hebben daar de juiste woorden aan gegeven. Zodat twee mensen die jou nog niet kennen, aan elkaar kunnen uitleggen, dit is de magie van Sandra's methodiek. En dat is een heel tof proces om het nog tastbaarder te maken dan dat het al was. Ja. Dat is wat we hebben gedaan. Ja, en dat vind ik dan weer geweldig, dat is ook om daarin te kunnen bijdragen. Het was zo mooi om dat te doen samen. En ik val er bijna even van stil. Van, wat wil ik jou nou vragen? Ja, ik vond het leuk dat je aan mij vroeg. Want je zei van, wil je de gast zijn in mijn podcast? En toen zei ik, ja, hartstikke leuk. Maar alles wat ik weet over jouw wereld, weet ik van jou. Ja. En wat kan ik dan bijdragen? En toen zei je, we gaan het hebben over die communicatie, maar we gaan het ook hebben over community beelden en hoe je mensen samen krijgt in één grotere droom. Ja, nou ik vind het wel leuk. Mijn eerste vraag gaat eigenlijk over waar ik ook in de intro over had. Namelijk, als er situaties zijn in een stad een situatie van leegstand en neergang, waar het allemaal niet meer zo lukt, dan is onderdeel van mijn methodiek dat je het heel erg gaat opengooien. Dus dat je niet in een hoekje gaat zitten wegkniezen, maar dat je juist de deuren opengooit, zowel in een gemeentelijke organisatie, zegt tegen heel veel mensen van denk eens mee, als alles mogelijk was, wat zou er dan hier moeten ontstaan? En dat ook samen met de stad te gaan doen. Ja, super. Dat heb ik eigenlijk altijd zo'n beetje zo intuïtief vanuit mezelf gedaan. En zo heb ik de basis weten te leggen. Nou, bijvoorbeeld voor Domus Dela. Waar we nu zijn. Waar we nu zijn en waar we van het succes kunnen genieten. Vorig jaar gebouw van het jaar, de prijs naar prijs, daarna ook nog. Ja. We hebben er nou die tijd mogen vertoeven. Ja, wat ik enorm van jou heb geleerd is, deel het proces. Ja. En zou je daar eens iets over willen vertellen? Ja. Wat we, als ik kijk naar de generatie waar wij in zitten, maar ook de generaties voor ons. Wat we op school heel erg hebben geleerd, wat nu niet meer werkt, is dat je pas ten tonele verschijnt als iets niet alleen af is, maar ook nog eens perfect. Precies. Dus in het heel klein is dat zo dat als we op de basisschool, als de meester of de juf een vraag stelt, mag je alleen je hand opsteken als je het juiste antwoord weet. Ja. Je mag niet je hand opsteken als je een wedervraag hebt, of je mag niet je hand
steken als je denkt dat je het halve antwoord hebt en je wil even samen brainstormen met die meester of die juf over wat zou nou het volledige antwoord zijn. We mogen alleen ten tonele verschijnen als we het perfecte eindresultaat hebben. Precies, en dan zeg maar in mijn wereld, pas als er een eerste paal geslagen is, of als het gebouw wordt opgeleverd, dan denken we, is het goed genoeg? Dan is het allemaal vast omlijnd genoeg. Dan kan er over gecommuniceerd worden. Ja, en zo hebben we een aantal generaties onze communicatie ingericht. Ja. Maar met de komst van het internet en met de mogelijkheden die het internet biedt, is die oude regel eigenlijk vervangen door iets nieuws. En heel weinig mensen hebben dat al door. Wat nu belangrijker is dan ooit, in een heel versnipperd medialandschap. En versnipperd medialandschap betekent, vroeger had je 3 zenders, weet je dat nog? Ja, dat weet ik. Nederland 1, 2 en 3. Ja. Nou, je kon ongeveer alles kijken en je miste niks. Nu zijn de kanalen waarop we informatie kunnen ontvangen zijn natuurlijk eindeloos. En dat betekent ook dat onze aandacht versnipperd is. En als je nu mensen wil betrekken, en dat wil je altijd, want je wil dat als je een mooi project neerzet, dat mensen ervan afweten, dat mensen daar iets bij voelen, dat ze er iets van vinden. Dus als je mensen wil verleiden tot aandacht geven aan jou en je mooie werk, dan heb je ze op een veel eerder moment te betrekken. En dat is wat we in Video Business School noemen, het proces is het verhaal. Dus vanaf het moment dat een grote droom in je gedachten schiet, of dat je een gat in de markt ziet, of dat je om in jouw wereld te spreken, dat je een deel van een stad ziet wat hopeloos aanvoelt. En die eerste sprankeling, bijna die eerste verliefdheid, dat je denkt, maar wat kan hier? Eigenlijk vanaf dat allereerste moment dat je iets voelt ergens bij, zou je al kunnen gaan vertellen. Zou je al kunnen gaan delen. En wat vertel je dan? Eigenlijk precies wat je vindt en voelt, wat je denkt, wat je wil gaan beleven. Ja, ik wil nog wel een schepje bovenop doen. Want als er ergens leegstand is, dan heeft het gebied zijn betekenis verloren. En je moet op zoek naar een nieuwe manier dat het van betekenis is voor mensen. Maatschappelijk. Ja. En dat kun je niet vanaf een tekentafel verzinnen. Nee, en dit is zo mooi, want jij vertelt dit en ik word meteen nieuwsgierig. Dus het is niet mijn wereld. Ik weet er niet zoveel van als dat. Nee, je bent al 25 jaar werkzaam, jij weet er ongeveer alles van. Maar ik raak meteen geprikkeld. Iemand die, een stadsmaker die op zoek gaat, het verhaal begint bij dat hij of zij op zoek gaat naar betekenis. Wow. Ik zit niet in die wereld, maar ik ben al aangehaakt. En denk ik, daar zou ik meer van willen weten. En de reden dat heel weinig mensen dit doen, is omdat veel mensen de memo nog niet hebben gekregen van het is 2021. We leven in een brave new media world en je mag anders gaan vertellen. Ja. Dat is 1, mensen weten niet. 2, mensen durven het niet. Nou, daar kom ik heel veel tegen. Ja. Want we zijn zo aangeleerd, we hebben zo aangeleerd dat we zitten zo in ons harnas van perfectie en eindresultaat. Ja. Dat, ik weet zeker dat er nu ook iemand zit te luisteren die denkt, ja, er gaat heel veel door me heen. Er gaat heel veel vooraf aan. Inderdaad, dat gebouw staat of de eerste paal wordt geslagen. Maar wie zit daarop te wachten? Of is het wel professioneel als ik dat deel? Omdat we dat niet zo hebben aangeleerd. Maar als je kijkt naar hoe we ons verbinden met mensen, met verhalen, dan is dat altijd in het proces. Ik heb nog niemand in de geschiedenis van de bioscoopfilm gehoord die naar de bios ging, alleen het laatste shot zag en ze leefde nog lang en gelukkig, dat eindresultaat. Ja, precies. En zei, wat een fijne film. Het loopt goed af. Nee, wat we nodig hebben is dat we de hoofdpersoon aan het begin van een reis ontmoeten. Die gaat iets beleven. Misschien is het een romantische film. Die wil de liefde van haar leven ontmoeten. Er gebeurt van alles. Er gaan dingen mis. Geweldig. Maar dat is dus wel echt wat wij in de ruimtelijke ordening doen. We laten alleen maar de stil zien van het eindshot. En dan de aftiteling. Ja, zo van, er is een gebouw. Punt. En we all live happily ever after. Ja. Niemand die naar huis gaat en zegt, ik heb een film gezien die me tot in het diepste van mijn kern heeft geraakt. Nee. Dus we eigenlijk aan de ene kant weten we uit de popcultuur dat de manier waarop we ons kunnen verbinden is als we er meer bij mogen zijn. Als we dichterbij mogen komen. Als we meer mogen snappen van
van het proces, Ja. van het avontuur. Maar in veel van onze werkvelden is het nog zitten we nog steeds in die schoolbanken en gaan we alleen onze hand opsteken als we het eindresultaat kennen of snappen of durven delen. En dat is iets waar we gewoon een enorme shift in te maken hebben. En die shift is ook belangrijk als je in de toekomst relevant wil blijven en gezien wil blijven worden. Dat is niet helemaal Nederlands, maar je snapt wat ik bedoel. Ja. Als je in beeld wil blijven. Ja, en ik denk ook gewoon noodzakelijk, want ik vind de metafoor van de film heel mooi. Want bij gebieden van leegstand moet je echt op zoek gaan naar wat is het verhaal wat hier verteld wil worden. Mooi. En ik ben altijd aan het kijken hoe kan ik gebiedsontwikkeling gebruiken om de grote maatschappelijke behoefte die er leeft in een stad, om daar antwoorden op te geven. En grote maatschappelijke behoefte kan zijn dat er heel veel werkloosheid is en dat er behoefte is aan banen. Mm-hmm. Als je dat weet, dan ga je in een gebiedsontwikkeling niet alleen maar woningen neerzetten. Terwijl, we zitten natuurlijk nu in die enorme woningnood. Hè, en iedereen heeft er de mond van vol, we moeten 1 miljoen woningen neerzetten. Maar als we alleen maar in zo'n, stationsgebied binnenstedelijk, als we daar alleen maar woningen in zetten en niet zorgen dat er ook banen zijn voor de mensen die we willen dat daar wonen, dan kunnen we op onze vingers uittellen dat we waarschijnlijk die woningen niet aan de man krijgen. En als er al mensen zijn, dat die weinig perspectief hebben. Ja. Dat eigenlijk in die omgeving weinig te doen is voor hun. Dat het misschien ook veel laagwaardiger is dan de kwaliteit die we willen realiseren. We willen eigenlijk dat gebied gebruiken om ook te zorgen dat er banen zijn, dat er ontmoetingsplekken zijn, dat er cultuur te beleven is enzovoort. Zodat we mensen een perspectief en een soort van ankerpunt kunnen geven waar ze zich aan kunnen optrekken. Ja, en ik vind het zo mooi, ik zit naar je te luisteren. Ik heb de afgelopen 24 uur ook veel met je mogen meedenken, maar ook veel naar je mogen luisteren. En wat ik zo fijn vind aan jouw zienswijze, en ik weet dat dat ook die uitgesproken zienswijze van jou is ook redelijk uniek in jouw wereld, is dat ineens gaat het niet meer over gebouwen, maar gaat het over mensen. Gaat het over leven. Gaat het over perspectief. Gaat het over hoop. En dat is hoe je mensen ook verbindt aan iets. Anders is het er gewoon. Ja. Anders is het er gewoon en dan deal je ermee of dan deal je er niet mee. Hè? Als zijn de maatschappij, als zijn de organisaties die zich ertoe willen verhouden, als zijn de, noem het maar op. En er zit zo'n verbindende kracht in het vertellen van de juiste verhalen. En het maakt niet uit in welke branche je zit. We hebben altijd een verhaal zoals dit, dus een gelaagd verhaal, wat niet in een soort vacuüm bestaat, maar wat, als je even uitzoomt, je deed dat net zo goed in je verhaal van, er zijn woningen nodig, maar er moet een leefgebied gecreëerd worden. En wat is daarvoor nodig? Hoe willen mensen zich voelen? Dat is zoveel interessanter en aantrekkelijker. En daar horen ook cijfers, daar hoort ook data bij, ook superbelangrijk. Daar horen stenen bij. Maar dat ook kunnen overbrengen maakt jouw werk zoveel aantrekkelijker. En ik heb ook heel veel respect voor de stenen en de gebouwen en ook maar ruimte die er nodig zijn. En ik geniet er enorm van om hele mooie omgevingen te maken, om daar goede architecten en adviseurs op te zetten en zo. Dus ik snap dat wel. Maar het is maar de helft van het verhaal. Ja. En ik heb het gevoel dat in ons vak veel te veel wordt gekeken naar van, hoe ziet het er dan uit en hoe financieren we dat? Mm-hmm. Terwijl de waarom-vraag aan de voorkant van, maar eigenlijk het programma van eisen, van wat is het eigenlijk wat we willen creëren en waarom? Ja. Daar wordt veel te weinig aandacht aan besteed. Ja. En mijn ervaring, ik heb dat vooral mogen doen eigenlijk, zoals Strijp S en hier dan Mariënhagen, of nu Domus Dela heet, op plekken die in crisis verkeerden, crisissituaties. Dan ontstaat er de ruimte, of ik heb de ruimte genomen, ik weet het niet precies, om creatief na te kijken van en welke maatschappelijke behoefte moet deze plek voorzien? Mm. En Strijp S hebben we ingezet om de techneutenstad die Eindhoven toen was. Ik ben er zelf ook in, dus ik mag dat zeggen. Ik heb bouwkunde gestudeerd op de TU. Die techneutenstad van toen, waar 1/3 van alle banen verloren ging. En die stad die moest zichzelf opnieuw uitvinden om van betekenis te kunnen blijven naar de toekomst toe. We hebben Strijp S benut eigenlijk als magneet voor de creatievelingen, de designers, de levensgenieters, de vrijdenkers. En die combinatie van die twee, dus die
die vrijdenkers, die designers en de techneuten, die combinatie is wat gewoon voor een mega bloei van de stad heeft geleid. Ja, dus mooi. Ik wil maar zeggen, je kunt er heel veel goeds mee doen. Ja. Maar dat wil wel zeggen dat je aan de voorkant echt over dat programma van IJs heel goed moet na gaan denken van wat zou hier dan idealiter mogen ontstaan. En dat geldt voor Domus Dela ook. Het had helemaal zijn betekenis verloren als kloostercomplex. En de orde was aan het uitsterven. Ja, wat doe je dan met zo'n plek? En wij zijn heel erg op zoek gegaan naar welke waarden zitten er in het gebied. Het is natuurlijk prachtig om te zien, het zijn allemaal rijksmonumenten. Maar de waarde die er ook in zit is niet zozeer heel letterlijk, maar veel meer qua bezieling. Dus die paters hebben zich altijd ingezet voor bezieling, voor spiritualiteit, zorgen voor kwetsbare mensen. Moment van ceremonie, van echt die verdiepingsslag in een mens. En dan ligt er zo'n plek in het hart van de Brainport. En dan denk je van wauw, eigenlijk zo'n spirituele, filosofische plek is er nergens anders in de stad. Dus wat zou het mooi zijn als dat bewaard bleef. En nadat ik er met heel veel mensen in de stad over heb gesproken en ook workshops over heb georganiseerd, kwam bij mij binnen van mensen zeiden van dat vinden wij fantastisch, maar dan willen we daar ook onderdeel van uitmaken. Dus zo'n klooster is heel erg in zichzelf gekeerd. Maar als je dan naar de toekomst toe voor het zeggen zou mogen hebben, mag het alsjeblieft open, toegankelijk. Wij willen er zijn. Zorg dat er een brasserie is en dat we, dat die spirituele plek, dat die voor iedereen kan worden. En dat is precies waar we ook onze marktconsultatie op gericht hebben en ook de partijen hebben gevonden. En deze plek dus een nieuwe toekomst mee hebben kunnen geven, waarvan iedereen denkt van wauw, dat het kan. Ja, mooi. Maar we moesten echt eerst op zoek naar dat verhaal, dat programma van IJs, zo van wauw, als we heel groot mogen denken, wat zou hier mogen ontstaan? Ja. Magische vraag, hè? Wat wil er hier verteld worden? Ja. Heel interessant. Wat is het verhaal dat hier verteld wordt? Ja. En je hoort mij net ook zeggen van, dat verhaal komt niet uit één persoon, het komt niet uit een projectgroep, een paar personen. In mijn methodiek zit ook heel erg dat je ernaar op zoek gaat en dat je veel mensen laat meedenken. En dan, dat verhaal vind je. Mm-hmm. Maar dat vind je in een community. Mooi. Heel mooi. Over community gesproken, want daar wilde ik jou ook een vraag over stellen. Daar hebben we het al eens eerder over gehad. Een groot raakvlak tussen jouw werk en mijn werk is dat we allebei op onze eigen manier bouwen aan community. En ik zal even voor de luisteraar vertellen, je hebt Video Business School, dat is een online programma. Er wordt een online academie. Sorry. Woorden zijn belangrijk. Het is een grote mensenacademie. Het is ook veel meer een academie dan een... Ja, het is echt een plek. Nee, het is niet een plek. Het is een hele omgeving die voor je gecreëerd wordt. En waar ook een Facebook groep bij hoort. Waar die community elkaar treft. Ja. En ik heb wel meer opleidingen ingekocht. Maar deze academie, die kenmerkt zich door een ontzettend levendige community. En dat komt door jou. Dus ik wil jou vragen, hoe zorg jij voor zo'n levendige community? Wat doe je daarvoor? Ja, mooi. Mooie vraag ook. En dank voor het compliment ook. De community van Video Business School is het kloppende hart van het bedrijf. En van de opleiding. En het kostte mij denk ik een jaar om dat goed te beseffen. Toen ik begon met Video Business School, dat was in 2013 begon ik daaraan te bouwen en in 2014 was het af. Ik had een droom, ik dacht er moet een plek zijn waar je als moderne ondernemer, waar je leert hoe je de tools die we tot onze beschikking hebben om contact te maken, internet, social media, video, hoe je die inzet om je missie te verspreiden. En ik dacht in het begin heel erg dat het ging over dat ik mijn kennis moest overdragen. Ik had die achtergrond in de tv, lang gewerkt als journalist, eigen radioprogramma's gemaakt. Dus ik ben altijd, ik weet veel van multimedia en ik weet van verhalen vertellen. Maar wat ik al heel snel ontdekte was dat, ik heb daar natuurlijk mega veel in bij te dragen. Maar de magie ontstaat als ik
al die moedige mensen die in de opleiding komen, die op zoek gaan naar hoe kan ik stem geven aan wat er belangrijk is in mijn branche. De dingen die makkelijk zijn om stem aan te geven, maar ook de dingen die wat moeilijker zijn. De taboes soms ook wel, de uitdagende dingen. Hoe kan ik daar stem aan geven? Ik deed een stapje terug en ik zag die groep ondernemers. Inmiddels zijn dat honderden ondernemers. En ik dacht, ik kan hier veel van leren. En dat shifte al gelukkig heel vroeg in het proces, de focus naar, ik ben niet de coach. Ik coach en ik denk mee. Maar ik ben niet de coach, maar ik ben de facilitator van al deze geweldige mensen die zoveel te geven en te leren hebben van elkaar. En omdat die shift heel duidelijk werd, ik ben hier om te faciliteren. En ik doe dat op een zichtbare manier. Dus als ik van de groep vraag dat we heel warm en openhartig zijn over dingen die goed zijn, maar ook dingen waar we in struikelen. Het ondernemerschap is, dat weet iedereen die ondernemer is. Dat is ups en downs, dat is vallen, opstaan. Dat is dingen leren in de praktijk. Dan moet ik daar zelf altijd als eerste de eerste stap in zetten. Dus ik ben zelf ook heel openhartig in de groep. Als ik wil dat het een plek is waar mensen met elkaar mee kunnen denken, elkaar feedback kunnen geven, maar in een sfeer die veilig voelt, dat is voor mij heel belangrijk. Omdat creativiteit kan alleen gedijen als er een bepaalde mate van veiligheid is. Dus als het kritisch of kattig is, dan werkt het niet. Dat zeg ik ook altijd. Je hebt zo'n Duits spreekwoord van in der Beschränkung zeigt sich der Meister. En ik denk altijd van, dat is niet zo. Dus in de ontspanning zeigt zich de meester. Ja, absoluut. Dus een van de regels die wij ook hebben is dat je als klant ontslagen kan worden door ons. Ja. En als je mag eerlijk zijn, juist graag. Je mag ook kritisch meedenken als iemand daarom vraagt. Maar je gaat niet je eigen frustraties over weet ik veel wat. En dat vind ik, dat kan je heel sterk zien als dat gebeurt. Het internet staat er bol van. Je gaat niet je eigen frustraties over dingen waar we geen weet van hebben afreageren op anderen. Mm-hmm. Dus er is ook een duidelijk beleid gekomen van bepaalde dingen pikken we niet. En dan krijg je gewoon je geld terug en dan mag je gewoon ophoepelen en wegwezen uit onze wereld. Dus we hebben daar ook een duidelijke lat, een duidelijke maatstaf in. En wat ik heel leuk vind, dat vind ik eigenlijk het allerleukste om te doen, is dat ik zie onze community ook als een plek waar ik weer mensen kan ontdekken en waar ik weer mensen aan elkaar kan verbinden. Hè? Ik ben nu in jouw podcast, maar jij bent ook de gast geweest in de Sarayda podcast. Omdat ik heb jou kunnen leren kennen in de community. Ik zie dat jij bijzonder werk doet en dat je ook vrouwen van buiten jouw werkwereld kan inspireren. Ja. En dan vind ik het fijn om dat podium te geven. Ja, dat is ook zo leuk. En ik ben afgelopen dinsdag, 2 dagen geleden, nog in de podcast geweest van Roemenen. Leuk, andere video-business schooler. Ook een video-business schooler. Hè? Dus er ontstaan ook allemaal kruisverbindingen, dwarsverbanden in die community. Ja, en dat is hoe, dus ik ben de facilitator en niet een soort de coach. Ja. We hebben hoge standaard voor ons gedrag. Dus niet voor de resultaten die we als ondernemers moeten boeken, maar hoe we komen opdagen. En ik zet in het licht en ik verbind waar ik kan. En die golf. Maar je doet ook meer als ik jou mag bijvallen. Ja, zeker, ik vind het leuk om te horen. Vertel, wat doe ik? Nou, wat jij ook doet is heel bewust challenges neerzetten. Dus ik vind jou zo goed in mensen op een positieve manier uitdagen en prikkelen om in beweging te komen. Ik vind het ook heel leuk om te doen. Kijk, een community, het gevaar van een community is, en daar zullen ook wel raakvlakken in zijn met, als jij de community uitnodigt om bij te dragen aan de realisatie van een project. Het gevaar is dat we zeg maar ooit een keer een opdracht geven. Dus de opdracht is, kom hier video's maken, kom je verhaal vertellen. En dat we dan vervolgens dat we daar dan geen leiding in nemen. Wat ik inderdaad probeer en doe met de community is, ik blijf je uitdagen, ik blijf je prikkelen. Maar dat komt vanuit de zienswijze. Ik zie onze communityleden als grootse makers. Zo ervaar ik jullie. En net als dat een topatleet heeft meer trainers dan een niet-topatleet. Ja. Dus het is niet zo van, ik zit nu op de top of het gaat goed, dus ik hoef dan geen trainer meer of geen coach meer. We kennen allemaal van die verhalen van topvoetballers die een voedingscoach hebben, een voetbalcoach, een mentale coach, een weet ik veel wat. Dus
hoe beter, hoe meer talent, hoe meer ondersteuning dat ook behoeft. Dus ik zie mijn rol ook met die challenges. En dan hebben we weer een 21 dagen challenge. Ja. Of dan vraag ik of mensen elkaar vinden. Of met elkaar meedenken. Of mensen die in dezelfde regio zitten. Vindt een business best. Die gaat brainstormen. Ik zie mezelf als degene die je steeds met een beetje creatieve prikkels remind aan, oké, groeien. Stap in je grootsheid. Het is een marathon, het is geen sprint. Steeds weer een stap zetten. Maar je activeert mensen erin. Hè? Ja, dat vind ik heel leuk. In die academie al in 2017 ingestapt. En normaal gesproken, op een gegeven moment dan verdwijnt het een beetje op de achtergrond. Ja, maar omdat jij steeds komt opdagen en ons prikkelt met uitdagingen waarvan ik denk van, oh ja, mooi. Daardoor blijf ik ook betrokken. Ja, mooi om te horen. Ja, dat is gewoon... En wat jij ook doet is natuurlijk 1 keer in de maand coachingsmomenten, Q&A. Ja. En uren duren ze. En ze zijn geweldig. Alle vragen worden beantwoord. En ik ben dan zo'n type, ik maak daar dan ook gebruik van. Hè? Ja, dus ik ben heel vaak in de show geweest, om maar even te zeggen, met mijn vragen. En je leert natuurlijk van de antwoorden die jij dan geeft en dat je op de plekken meedenkt. Maar je leert ook zoveel van de vragen waar andere mensen mee worstelen. Absoluut. Misschien zit er nog wel meer een antwoord in dat je zocht en dat je nodig had op zo'n dag. Ja. Dus dat is wel mooi. En wat je ook doet, kijk, het goes on and on. Want ik zou kunnen blozen. Maar wat je ook heel leuk doet, is live events organiseren. Daar smul ik van. En dat is zo mooi, want je hebt een bepaald contact opgebouwd met mensen. En dan op een gegeven moment, dan ga je ze in het echt zien. Weet je wel? En dan ga je daar een kopje koffie mee drinken. En ja, dat geeft het dan weer zo'n boost, zal ik even zeggen. Ja, want het leuke is, omdat we natuurlijk een video-community zijn, is de taal die we in de community spreken video. Dus dan heb je al 12 keer een video voorbij zien komen van Sandra. Ja. En dan is een event en dan staat je ineens live tegenover je. Maar wat we ook zien in de events, en ik heb straks eigenlijk ook nog wel een vraag over jouw events, want jij organiseert ook events. Wat je ziet is dat die aanvangsbelangstelling, als je elkaar dan live moet, is meteen meegaan. Ga meteen de diepte in. Meteen mensen die met elkaar meepraten. Zeker. Van, ik had je video gezien 2 keer. Hoe is het daarmee gegaan? Over deel het proces gesproken. Want omdat die mensen allemaal dingen van zichzelf delen met video's, zie ik hun reis, zie ik hun ontwikkelpad. En dan ben ik hooked. Hè? Het is als een soort van boek. Hè? Waarvan ik denk van, hoe zou het nou dan gaan? Hoe gaat het met deze hoofdpersoon? Ja. Hoe gaat het met deze hoofdpersoon? En dat dan zeg maar een keer. Hoeveel mensen zitten er in de groep? 400, 450? Ja, zoiets. Ze zijn niet allemaal even zichtbaar. Dus dat is natuurlijk ook wel een ding van de mensen die zichzelf laten zien. Ja. Daar leef je ook het meeste mee. Ja. En dus ook even heel snel steden die zichzelf laten zien, dat ze in ontwikkeling zijn en dat ze het ook nog niet allemaal precies weten, maar dat ze op zoek zijn en dat je daarop mag aanhaken. Ja. Die zijn heel erg aantrekkelijk. Ja, nu dat je dat zegt, als ik je even bijval, nu voor mij als gewoon burger, gewoon als mens, ik kan dit echt onderschrijven. Een van die steden, dus als we naar internationale steden kijken, een van die steden die echt zichzelf een identiteit heeft aangemeten en ook uitspreekt, is bijvoorbeeld zo'n stad als New York. Ik word 39. Ik kijk al sinds ik 6 ben naar dat decor. Dat zichzelf ook benoemt als New York de stad van. Ja. New York de plek waar je. En toen ik voor het eerst naar New York ging, New York is ook mijn lievelingsstad. Toen ik voor het eerst naar New York ging, was ik een 20er. En ik had het gevoel alsof ik binnenstapte bij een oude vriend. Nog nooit geweest, andere kant van de wereld. Ja. En nu we het er zo over hebben, en het is ook echt mijn lievelingsstad. Ik voel me daar hartstikke thuis, terwijl er is helemaal geen logische reden waarom ik me daar thuis voel. Ik ben er nu inmiddels heel vaak geweest. Maar dat komt omdat het verhaal van New York, het verhaal dat New York over zichzelf vertelt, in beeld, dat is al op mijn netvlies geplakt van sinds ik 5 was. En dus deel het proces of neem mensen mee in je avontuur. Dat kan net zo goed gelden voor een stad. Dat kan net zo goed gelden voor een gedeelte van een stad wat ontwikkeld wordt. Of een wijk of een buurt. En dat gaan omarmen kan enorm veel betekenen. Enorm veel betekenen. Ja, dat is gewoon zo wervend, aantrekkelijk. Ik weet niet, ik vind het gewoon een kans die nog zo veel te weinig benut wordt. Ja, eens. Er zit zoveel potentieel in. Ja. De steden of de ontwikkelgebieden die dat durven omarmen,
die gaan als een speer. Dat kan ik je een briefje geven. Ik denk, jij weet het beter, maar ik denk dat dit soort storytelling ook de toekomst is van jullie branche. Ja. Omdat we willen ons ook verbonden voelen. Precies, en het hoeft helemaal niet te zijn van het perfecte plaatje. Echt helemaal niet. Nee. Want dat is niet eens interessant. Nee, het hoeft niet het perfecte plaatje te zijn. Het hoeft ook niet het dramatische verhaal te zijn. Want we gaan natuurlijk ook in de projecten die jij optuigt. Nou ja, het duurt jaren voordat het klaar is. Dat gaat natuurlijk van alles mis. Het gaat niet om de drama, het gaat niet om de perfectie. Maar het gaat om de reis. Dat iets van niets iets wordt. Of dat iets van A, B wordt. Ja. Dat we onderdeel kunnen zijn van die reis. Maar in die reis heb je gewoon nodig dat mensen aanhaken en het mee hun schouders onder gaan zetten. En als je die reis niet deelt, weten die mensen niet dat het speelt en kunnen ze het ook niet gaan omarmen. Kunnen ze zich er ook niet voor inzetten. Nee. Maar ik krijg echt heel vaak te horen van, maar we willen geen valse verwachtingen scheppen. Dat komt vooral uit overheidsland. Hè? Ja. Oh, ja. En daar zit zo'n angst in verborgen. Ja. Maar ik wil ook nooit verwachtingen scheppen, ook geen valse verwachtingen. Ik wil mogelijkheden laten zien. Precies. Maar je zegt hier iets zo waardevols. Dit heeft ook te maken met de communicatiecultuur die dus nu langzaam aan het uitsterven is. En waar we even op wakker moeten worden geschud. In de oude communicatieverwachting moet je A zeggen en tot het einde der tijden A volhouden. We zien het ook bij politici, hè? Ja. Ik zag een tijd geleden, een Amerikaanse schrijfster die ook de politiek in is gegaan. Marianne Williamson, heel interessante, heel inspirerende vrouw. Stapte die politiek in, maakte een fout in een debat en bood daar ter plekke de excuses aan. Nieuwsitem. Het hele debat viel stil. Iemand zei, je hebt dit niet goed gedaan. Je hebt dit. En ze zei, je hebt gelijk. Heb ik fout gedaan. Ja. Heb ik over nagedacht? Zou ik nu anders doen? Het hele debat viel stil. We zijn zo niet meer gewend aan iemand die hardop van gedachten verandert of hardop bijstuurt. Terwijl, hoe menselijk is dat? Ja. Dat terugkoppelend naar wat jij omschrijft. Stel dat je in een groot project zit. En daar zit een bepaalde mogelijkheid in. Maar gedurende het proces wordt die mogelijkheid bijgesteld of verandert er iets van. Wat is er mis mee om dat gewoon te vertellen? Ja. We gingen voor A of we dachten A, maar we komen er nu achter B. Veel beter. Wat is daar mis mee? Ja, dat is gewoon onderdeel van het verhaal. Ja. Alsof in onze levens altijd lineair gaat. Nee, helemaal niet. Nooit niet. Nee. En dit is zo, en daar hebben we het in Video Business School ook vaak over. Die angst voor gezichtsverlies is gebaseerd op zo'n oude, kapotte overtuiging. Namelijk dat het niet professioneel is om hardop bij te sturen. Are you kidding me? Als je kijkt naar de politiek, als je kijkt naar de samenleving, als je kijkt naar wat er meer dan ooit nodig is, zijn moedige leiders die hardop durven bijsturen. We dachten A, we denken nu toch B. Beter. Ja. Of die Marianne Williamson die zegt, ik heb dat gezegd, heb ik niet goed gezegd. Had ik anders kunnen doen. Sorry. Ja. Daar kan je een verschil mee maken. Wat dat betreft, kijk, we zitten ook in zoveel transities tegelijk. Het gebeurt van alles. Er gebeurt van alles en niemand heeft de wijsheid in pacht. Het is onvoorspelbaar wat er allemaal gaat gebeuren. Maar als we onszelf niet toestaan om erover te praten, om over van gedachten te wisselen met elkaar hardop in de publieke arena, hoe kunnen we daar dan ooit iets goeds van maken? Ja. Dat is wel echt wat we ook weer hebben. We hebben dat opnieuw aan te leren, hoor. We zijn ook afgeleerd om het op een nette manier met elkaar oneens te zijn hardop. We hebben het afgeleerd om hardop van gedachten te veranderen. We hebben het afgeleerd om hardop te zeggen, dat weet ik niet, maar ik ga het nu uitzoeken. Dat is ook een antwoord. Ja? Je hoeft niet alles te weten meteen. We zijn, en dat vind ik het mooie aan dit nieuwe Brave New Media tijdperk. We worden ook weer uitgenodigd, dwars door alle gekkigheid heen, om weer hardop meer menselijk te zijn.
Ja. En daar zit een enorme power. En in Video Business School zeggen we altijd, hè, als ze je niet kennen, kunnen ze niet voor je kiezen. Ja. Dat is een van onze belangrijke uitgangspunten. En dat geldt ook voor je mooie project. Dat geldt ook voor dat deel van de stad wat je opnieuw in de steigers wil zetten. Dat geldt ook voor die beleving of die experience die je wil creëren. Als je ons er niks over vertelt, kunnen we er ook niks van vinden. Kunnen we er niks bij voelen. Weten we niet dat het er is of dat het belangrijk is. Ja, precies. En dan gaat het alleen nog maar om het middel. Ik vind de gebouwen en de openbare ruimte vind ik altijd een middel. Terwijl het doel is zorgen dat mensen een prettige omgeving hebben om te wonen, werken, ontmoeten, noem het allemaal maar op. En ja, ik denk dat veel mensen het middel te veel centraal stellen. En geld is ook niet het doel. Geld is ook het middel. Belangrijk. Ja? Sandra, wat denk jij, als ik jou een vraag mag stellen, dat als we kijken naar de thema's waar we het over hebben, hè, meer het doel niet verwarren met het middel in jouw wereld. Meer openheid geven, zodat mensen zich kunnen verbinden. Het verhaal omarmen in plaats van alleen maar het glanzende eindresultaat. Wat denk je dat een van misschien wel de eerste dingen is die stadsmakers, kwartiermakers, vastgoedgoeroes, gemeenten, overheden. Wat is de eerste domino-steen die er om mag? Als het hierover gaat. Communicatie en community. Wat mag er als eerste worden omarmd? Nou ja, zoals ik het altijd doe, is ik organiseer ontwikkel-events. Die ik heel goed voorbereid. En waarbij ik mensen die in een stad wonen, maar ook mensen die er werken, ondernemers, uitnodig om mee te denken. En niet alleen de mensen die in die stad al zijn, maar misschien ook beoogde samenwerkingspartners. Jij brengt iedereen samen. Is dat in jouw wereld heel ongewoon? Of doet iedereen het? Of hoe nee, het is niet zo gewoon. Want wat er wel heel vaak gebeurt, is dat die mensen samenkomen. Maar dan staat er 1 spreker voor de zaal. En dan moet de rest lekker luisteren. En de rest moet dan lekker luisteren. Terwijl ik denk altijd van het goud zit in de zaal. Hè? Ja. En wat die mensen met elkaar kunnen doen. Dus ik geef de mensen eigenlijk een soort van een event. Waarbij ik ze vraag om met ons mee te denken. En tegelijkertijd vinden ze heel leuk om te doen. Hè? Prikkelt hun creativiteit. En tegelijkertijd ontmoeten ze allerlei nieuwe mensen en nieuwe ideeën. En dat heeft ook een grote meerwaarde voor hun persoonlijk. Ja, en vaak ontstaan er ook interessante samenwerkingen die anders niet zouden ontstaan. Zeker. Er ontstaan allerlei... Ja, het is een soort van georganiseerd gelukkig toeval ook. Hè? En er ontstaan allerlei dingen die er daarvoor niet waren. Gewoon door ze bij elkaar te brengen en te vragen, wil je alsjeblieft meedenken? Ja, en dat wordt uiteindelijk natuurlijk heel tastbaar, want dat komt dan terug in het gebied. Ja. Of in die omgeving die je ontwikkelt. Dus je bent ook een facilitator. Ja, het verrijkt echt gewoon het programma van eisen. Al datgene wat je in zo'n gebied zou kunnen realiseren. Echt, ik denk soms van, ik kan best groot dromen. Maar als ik dan zo'n zaal mensen heb die mee gaan denken, dan gaat het gewoon door het dak, weet je wel. En dat brengt het voor het project. En voor die mensen brengt het ook heel veel. Persoonlijke ontwikkeling, nieuwe mensen leren kennen, nieuwe samenwerkingen. Maar ook gaan ze voor zichzelf zien van oké, als dit hier de mogelijkheden en kansen zijn in het gebied. Misschien is daar een rol voor mij weggelegd. Misschien kan ik daar ook wel iets aan verdienen. Ja. Dan kan ik daaraan bijdragen. Wordt een project winstgevender? Even plat gezegd, want ik weet dat er ook mensen zitten te luisteren die ook nieuwsgierig zijn naar de bottom line in dit soort creatief proces. Merk je, want jij werkt zo en je kan dat, je weet hoe dat dan, je weet hoe dat afloopt op een goede manier. Worden projecten er ook winstgevender of rendabeler van? Ja, absoluut. Sowieso in de exploitatie, maar heel vaak is er ook bij binnenstedelijke gebiedsontwikkeling is er een vorm van subsidie of een bijdrage nodig. En als je mensen al vanaf het begin hebt meegenomen hierin en ook de kans hebt gegeven om mee te denken, voelen ze zich meer betrokken. En ja, ik zeg altijd heel plat, miljoenen komen met mensen. Dus doordat je mensen van bepaalde organisaties erbij hebt betrokken, die gaan dan kijken, wat kan ik doen om het mee mogelijk te maken financieel. Maar er ontstaan ook ideeën van nieuwe businessmodellen tijdens die meetings. Tof. Dat mensen denken van, oké, ze willen hier dus een ceremoniehuis. Nou, Dela heeft gewoon voor zichzelf bedacht van, ja, dit past helemaal in onze bedrijfsstrategie. Wij gaan gewoon een ceremoniehuis ontwikkelen. Dus er ontstaan nieuwe businessmodellen ter plekke. Die anders gewoon niet. Die anders niet zouden. Nee, zien. precies. Ja. Het is echt zo, je maakt een soort van kortsluiting tussen mensen en ideeën en een plek. Ja.
super interessant. Boeiend. Mag ik je nog één vraag over stellen? Ja hoor. Ik weet zeker dat er op dit moment iemand zit te luisteren die denkt, dit klinkt interessant en fantastisch. Het klinkt ook als misschien wel veel werk. Jij in je methodiek heb je een hele module over waar je helemaal uiteenzet hoe je dat aanpakt. Je weet ook hoe je dat aanpakt, want jij doet dit altijd zo, dus dit is ook helemaal jouw ervaring. Kan je één klein simpel ding aanreiken, misschien hoe je die eerste stap zet, waarmee je zo'n event ook kickstart, of hoe je dat op poten krijgt. Want een event organiseren is voor veel mensen, klinkt als, oh my god, waar moet ik dan beginnen? Ja, nou, als dat zo voelt, denk ik altijd, maak het zo laagdrempelig mogelijk. Organiseer gewoon een workshop. Hè? Noem het niet een event, gewoon een workshop. En bedenk wie je er graag bij zou willen uitnodigen. En dan ga je bedenken van, ja, wat wil ik er graag uithalen en wat hebben mensen nodig om goed geïnformeerd te zijn, om dat ook te kunnen doen. Ja, tof. Ja, weet je, zo simpel is het gewoon. Ik begin altijd met, ik bepaal een moment in mijn agenda. Ik bedenk waar ik het ga doen, liefst in het gebied zelf. Welke mensen ik erbij wil betrekken, wat ik eruit zou willen halen en wat die mensen dan van mij nodig hebben om dat te kunnen doen. Ja, mooie vragenlijst. Ja, en dat is het dan. Ja. En ik heb dat soort dingen heel high-end georganiseerd. Maar ook gewoon dat ik ergens zat en pizza liet aanrukken. Ik bedoel, het is vormvrij, hè? Ja, tof. Ja, en het is allemaal kwalitatief, dus het kan laagdrempelig, maar het kan ook super high-end. En je hebt hele grote groepen ook gedaan, hè? Ja, en je kunt... Wat was de grootste groep? De grootste groep was 150. Ja, cool. Interessant. Ja, en natuurlijk is het ook wel belangrijk als het zo groot is en zo high-end, dat je niet in je eentje gaat zitten doen. Nee. Dat je gaat kijken van waar heb ik ondersteuning bij nodig. Ja. En dat je dat ook inkoopt. Ja. Dus dat je ook in wil investeren. Ja, maar ik probeer het bewust zo laagdrempelig neer te zetten. Omdat mensen anders het idee hebben van dat is voor mij onbereikbaar. Ja, ik snap het. Dus net als heel veel mensen denken na over het starten van een podcast. En doen het niet omdat het dan zo moeilijk lijkt. Nou, wij zitten hier gewoon in een hotelkamer. Ja, hoor. Met een microfoon die ik dan heb meegebracht. En we maken dat. Ja. Dus het is ook een kwestie van doen. Ja. Grote dromen, kleine stapjes. Ja, precies. Ja. Nou, ik heb eigenlijk nog heel veel vragen. Maar ik heb binnenkort een afspraak. Dat is ook het leven, hè? Dat is ook het leven. Ja, weet je, ik heb eigenlijk nog één vraag die heel erg nog in mij brandt. Namelijk, kijk, jij hebt een online onderneming. Ja. En in hoeverre is een plek voor jou dan nog relevant? Als alles zich online kan afspelen. Super, super interessante vraag. Toen ik begon met mijn business in 2013... zat ik helemaal in de mindset van... alles online, alles online, alles online. Yeah. En dat idee van de digital nomad, dus op de laptop, en dat is in principe zo, mijn business bestieren van overal ter wereld, dat is mijn droom. Zo begon het voor mij. Inmiddels is het zo, omdat we zo'n bijzondere community hebben, dat ik er overdag droom. Dat ik dagdroom over de vraag, hoe zou het zijn als we ook een fysiek element hadden. En grappig genoeg was het zo dat een paar jaar geleden keek ik een documentaire van, en nu ga ik het, Demi de Zeeuw, is ook voetballer. Mm-hmm. En Demi de Zeeuw, die medeoprichter van een ik geloof dat het een kledingmerk is. En die had een keer in een brainstorm, vertelde die van, dus ze verkochten truien van het merk Baller, geloof ik. En die zei, hoe zou het eruit zien als we een hotel hadden van ons merk? En dat vond ik zo'n prikkelende vraag, omdat ogenschijnlijk hebben die dingen niks met elkaar te maken, truien en hotel. Maar wat hij bedoelde was, hoe ziet de tastbare versie van de beleving van ons merk eruit? En vanaf dat ik dat zag in combi met die geweldige community, droom ik wel eens over hoe ziet een Video Business School hotel eruit? Hoe ziet een Video Business School videostudio eruit? Hoe ziet een Video Business School brasserie eruit? En het zijn allemaal vormpjes, maar wat er het belangrijkste in is hoe ziet een plek eruit? Een fysieke plek, een stenen plek, waar wat we online samen beleven 3D tastbaar wordt. En dat vind ik heb geen antwoord op die vraag, maar zoals mijn coach zegt, ik heb ook een coach,
Mijn coach zegt, leef in de vraag. Ik leef al een tijdje in die vraag. Ik studder erin. Het zou zo'n geweldige broedplaats zijn. Ja, dat zei je vandaag. Ja. Daar moet je echt beter nog over nadenken. Ja. En ik denk ook, want de misvatting kan soms zijn, omdat heel veel dingen tegenwoordig online zich afspelen, dat dan een werkomgeving of een leefomgeving voor jou niet van belang zou zijn. Nee, dat is niet waar. Nee. Het is juist zo, en wat we leren van corona is dat we alles online kunnen doen. Ja. En dat we het niet allemaal online willen doen. Precies. En dus gaat het nu om wat is het ideale huwelijk tussen online en offline. En daar ben ik lekker over aan het... Ja, maar ook zo, ik weet, jij woont in Amsterdam op Eiburg. En ik zie ook heel vaak voorbij komen dat je dan daar aan het water zit. En je vertelt ook vaak ook over die omgeving en wat die je brengt. Een hele belangrijke omgeving voor mij. Ja, belangrijk. En ook wat daar aan scholen zijn en al die dingen, zeg maar. Dus die leefomgeving die is voor jou hartstikke van belang. En voor je bedrijf, zeg maar, voor de gestolde versie van je bedrijf, daar ben ik gewoon helemaal begeisterd en nieuwsgierig. Want volgens mij is dat zo'n krachtige broedplaats kunnen zijn. Ja, nou ja, je hebt in deze 24 uur dat vuurtje extra bij me aangezet of zo. Je hebt dat motortje extra aangezet. Want ik vind het heel leuk. En daar gaan we vast en zeker privé nog wel een keer over brainstormen. Ik vind het heel leuk om die magische community die zichzelf heeft gecreëerd, maar in een omgeving die ik daarvoor bestemd heb, want het heeft zichzelf gecreëerd. Ja. Om die zijn eigen standplaats te geven. Dat lijkt mij heel cool. Ik zou het fantastisch vinden om de kortsluiting te maken tussen jouw gedachtegoed en community en een plek. En ik denk dat het heel veel mensen heel veel goeds kan brengen. Lijkt me heel leuk, echt super. Ja, nou, superleuk. Dan ga ik gewoon deze afronden, hoewel ik nog met jou uren kan praten en 100.000 vragen nog heb. We pakken het later weer eens op. Ja. Luisteraar, ik hoop dat je het leuk vond om met ons gesprek mee te luisteren. Ik heb ook vooral Zaraida in de ogen gekeken. Maar vooral met haar mee zitten denken. Het was misschien een beetje een andere podcast dan je van mij gewend bent. Het was echt veel meer een gesprek dan een interview, denk ik. Fijn, het is altijd fijn om naar een gesprek te luisteren. Ja, echt een uitwisseling. Ik ben heel benieuwd hoe je het hebt ervaren. Of er ook bijzondere inzichten zijn die je eruit hebt opgedaan. Uit deze crossover. Ik denk dat het echt een ander gedachtegoed heeft binnengebracht bij mijn luisteraars. Dus Zaraida, heel, heel, heel erg bedankt voor het gesprek. Luisteraar, dankjewel voor het luisteren. Deel deze podcast gerust met mensen voor wie je denkt dat het interessant is. En vind je deze podcast die ik voor je maak waardevol? Dan kun je me helpen door een review achter te laten. En dat gaat heel eenvoudig. Je moet gewoon in je podcast-app scrollen naar review. En dan kun je een beoordeling achterlaten. Bijvoorbeeld 5 sterren of zo. Zo kunnen veel meer mensen de Van Hopeloos naar Hotspot podcast vinden. En er een voordeel mee doen. En mocht je nou meer van mijn gekke, uitdagende gedachtegoed met je mee willen nemen. Ik heb een boek geschreven. Dat heet Van Hopeloos naar Hotspot 33 geheimen onthuld. En als luisteraar van deze podcast kun je dat met een speciale korting krijgen van 25%. Dan hoef je maar op de website in te vullen bij kortingscode luisteraar. I like it. En welke website mogen ze naartoe, Sander? www.glowingplaces.nl. Mooi. Nou, bedankt. Tot de volgende keer. Wie weet wie ik dan weer ga spreken. Stay tuned.